Verkeer tussen Dokkum en Holwert en vice versa moet in de aankomende periode rekening houden met omleidings. De provinciale dik en 356 wordt van een nieuwe laag asfalt verzoen, maar ook worden de maatregels nam om de verkeersveiligheid te vergroten. Op de rondweg Holwert, beide stukjes zeg maar, daar worden gaskaien opnieuw aangebracht. En dat is met name ook voor de bermversteviging. De dik is minimaal qua breedte. Landelijk jongen wordt er op 80 kilometer eigenlijk aan, komt er een inhaalverbod voor het gewone verkeer. Dus daar komt er ook een instreep op, maar het is haast een doorgetrokken streep. Dus de meest net meer inhalen, alleen het langzame verkeer, het landbouwverkeer, meest inhalen. Het werk wordt in 6 fases uitgevoerd om de impact op de dorpen zo licht als mogelijk te houden. Doch zullen automobilisten in de aankomende weken rekening houden met de werkzaamheden. De eerste fase die het uitvoert, die hebben we op jontijd en in de nacht dienen. Een uur na de laatste boot en een uur voor de eerste afvaart, daar hebben we tussenin werken. En voor de rest ben we gewoon uur de dag aan het werk in de andere fases. Het autoverkeer kan dan jongens en nachts wel deel met een snelheidsbeheinding. Naar verwachting binnen de werkzaamheden begin juli klaar en kan de provinciale dik er weer minimaal 20 uur zien.